Hoi, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Vandaag is het zaterdag 24 september. Ik ben net terug van boodschappen doen. Ik ga zo lekker naar buiten. We gaan even naar Ilpendam de schaapjes uitzoeken. Dan gaan we de schaapjes naar iemand anders om het gras kort te houden. Maar ik ga nu eerst even wachten tot de was klaar is. En dan ga ik lekker naar buiten. Hallo vriend. Goedemorgen. Zo, ik ga mezelf even omkleden. Komt-ie. Zo, ik ben omgekleed. Zo, ik ben aangekomen in het land. Daar is Tess. Tess ligt lekker. Nou, lieverd. Nou, daar hebben we onze stier. Daar is de stier. Die gaan we of vandaag of van de week ertussenuit doen. Want die heeft er nu lang genoeg gelopen. Stieren lopen meestal een week of zes tussen de koeien. Maar goed, we hopen dat alles gedekt is. En als dat niet zo is, ja, dan is dat jammer. Maar hij moet er nu toch echt tussenuit. We houden hem dit jaar. Normaal doen we stieren of verkopen of ze gaan weg met de veehandelaar. Maar dit jaar houden we de stier. Dus dat is weer eens wat anders, een stier op stal. Hij gaat er binnenkort tussenuit. En dan gaat hij bij die andere koeien. Daar staan er nog vier. Die gaan uiteindelijk ook naar de slacht. Dus daar mag hij dan bij. En dan is het wachten tot we de koeien weer naar binnen gaan doen van het najaar. Ik denk, ja, nu hebben we dan lekker een buitje gevallen. Maar ik denk dat de koeien het nog wel even uithouden buiten. Het is natuurlijk al bijna begin oktober en de koeien lopen eigenlijk nog wel lekker buiten. Dus we gaan het zien. En zoals jullie zien hebben we nog wat kalveren lopen. En dit zijn de kalfjes die zijn dit jaar geboren en die blijven bij ons. Dus dat is weer de nieuwe generatie. Die gaat naar binnen. Zoals jullie weten in mijn vorige video's heb ik laten zien dat wij 8 plekken hebben voor de nieuwe kalveren, de nieuwe pinken. Dus deze mogen blijven. Nou ja, dit is moeder en dochter, dus die blijven bij elkaar. En zo hebben we er hier nog een paar lopen. Hij heeft niet zoveel meer te doen. We hopen dat alles gedekt is. Kijk, dit is dus een mooi voorbeeld dat koeien een kudde vormen. Want je ziet, daar gaat een koe, die gaat naar voren, die ziet wat. Of die trekt gewoon vooruit. En de rest die volgt allemaal. Die loopt er gewoon drinkend achteraan. Ik wil jullie trouwens even bedanken op de vele reacties op de video van vorige week. Van koe tot vlees. Ik heb onwijs veel reacties gehad. En daar ben ik echt heel dankbaar voor. Veel positieve reacties. Dat het er eerlijk uitzag. Mooi, mooi vlees. Nou ja, daar doen wij het ook voor. Ik twijfelde of ik die video zou maken. Maar ja, het is een stukje van ons. En ik ben trots op de koeien en op het vlees wat er vanaf komt. Dat het gewoon een kwaliteit product is. En ja, dankjewel. Kom maar! Ja, ze horen het al. Kijk, dan laten ze zich wel vangen.
Kijk, ik doe net of ik ze niet zie. Van die hele kleine, ja, zijn het, hoe noem je die dingen? Nou ja, in ieder geval van die stekeldingetjes. En die blijven dus in hun vacht zitten. Nou, zoals jullie zagen was het gelukt om een schaap te vangen. Ik heb gelukkig even kunnen zien wat het was. Waar is het nou? Nou, oh, ik heb het in mijn zak gedaan. Het is gewoon een plantje. Maar de schaap die heeft daar dus geen last van. Want ik heb hem gewoon even op zijn kont gezet. En de schaap die kan dan op dat moment niet zo heel veel doen. En daarna gewoon weer rechtop gezet. Zo doen wij ook altijd de poten opknappen. Zetten we op hun kont. En dan kunnen we goed de pootjes schoonmaken. En daarna kunnen ze gewoon weer gaan. Dus de schaap heeft er verder geen last van. Kijk, nou gaat het hek open. Nou, ze weten de weg al. Wij hebben de schaapjes net uitgezocht. We hebben de groep door tweeën gedaan. Dit zijn de jonge schaapjes. En er zitten vier oudere schapen zaten erbij. We hebben er twee per groep gedaan. Zodat, dat zijn een beetje de lokschapen. Als we ze willen hebben, dan komen ze wat eerder naar ons toe. Kijk. Thank you.
Nou, die houden het voorlopig hier wel even uit. Ik wil jullie bedanken voor het kijken naar deze video. Vergeet niet duimpje omhoog te doen en te abonneren. En ik zie jullie volgende week weer. Doei!